We komen nog even terug op de Limburg Light Run van afgelopen donderdag. Die werden georganiseerd als een soort warming-up voor de City Run, die op 27 april plaatsvindt in Remun. Deze week werd bekend dat de organisatie de inschrijftermijn voor de renwedstrijd heeft verlengd. Op het laatste moment waren er nog veel aanmeldingen binnengekomen, in totaal nu al meer dan 2000. De organisatie hoopte echter op meer en wil de Scheer nog het mensen over de streep helpen. Ook werd bekend dat deze 3 dames, die we donderdag geïnterviewd hebben, de eerste prijs wonnen. Ze kwamen niet als eerste over de streep, maar ze hadden zich het chicste gemaakt. Ze binnen een ontmoeting met een ambassadeur van de Nationale Sportweek. Hebben ze toch niet voor niks metgedaan.